promove en tu reposar. Maar ook zien wij dat de genade van God ook gaat bewegen te midden van al deze dingen. Deus tem uma permitir que mostrar assim que passa. God staat bepaalde dingen soms toe. Assim a gente por arrepentir, realizar e hala cerca de. Zodat mensen zich kunnen bekeren en kunnen beseffen en tot hem kunnen komen. Pero vivemos a interpretar a situação aqui mal. Maar vaak interpreteren we deze situaties verkeerd. E nós avisar não tem Deus. En dan zeggen wij er is geen God. Mas se está em Deus, não está aqui não passa. Want als er een God was, dan zouden deze dingen niet gebeuren. Se está em Deus, nós estamos também feliz do Senhor. Als er een God was, zouden wij allemaal gelukkig leven. Dat die propaganda die zegt dat vrouwelijk En er was vroeger een reclame, zei Curaçao schoon en mooi. ons doen, viva, mas dat doen ze niet. Dan zouden wij ook net zo heerlijk kunnen leven. Pero que benefício Deus que eu tenho com Isaac, nunca é testo por sua liberdade. En wat voor voordeel heeft God nou met deze dingen als hij jouw hart nooit kan testen? Quem botar a liberdade? Wie ben jij echt? Wij nunca comecei quem botar a liberdade. Heb jij jezelf dat ooit afgevraagd? Quem quando viva de meu coração? Wat leeft er in jouw hart? Quem quando a se vencer de outra situação? Wat doe je in bepaalde situaties? Para você estar cansado, Als je moe wordt van dingen, trabalhando de problema, als je in de problemen zit, como te reaccionar? hoe reageer je? Como te viva a vida? Hoe leef je je leven? Amém, então que para que não que do nada disso um tópico. Vanochtend wil ik jou een klein onderdeel geven van het thema. Sim, não sabe Deus está fabiar na diferente maneira com sua una. En we weten allemaal dat God op verschillende manieren praat tegen zijn kinderen. Papi via sua palavra e Bíblia, Hij spreekt via zijn woord, via de Bijbel. e papi via sua escritura, Hij spreekt via zijn dienaar, por exemplo, predicadora, bijvoorbeeld de predikers. e o papi por meio do Espírito Santo. En hij spreekt ook door middel van zijn Heilige Geest. Por mensagem, Weet iedereen dat? pero não está também o bebês, para não saber lá no contexto do Senhor. Maar we weten ook dat vaak als wij verlangen naar een antwoord van God, O bebê, em contexto da notar, o que nos espera. dat de antwoord die we krijgen vaak niet is wat wij verwachten. O bebê, que não mexe com os planos, Vaak loopt de antwoord niet gelijk met onze plannen. e não mexe com os desejos. En het matcht niet met onze verlangens. Estava na espera de batalha, está confirmado você, confirmar amigo da ame de inglês. Misschien was je aan het hopen op A. Para portar bem também, pero assim, mais falar. En misschien had je ook een idee voor plan B, maar vader, ik hoop nog meer op plan A. E Senhor da missão, na minha missão assim, se eu fortalecer uma palavra, eu vou compreender assim, Of je leest het in het woord en je begrijpt het op die manier. of botar sentir no coração por via do Espírito Santo, Of je voelt het in je hart door middel van de Heilige Geest. of botar tomar pedir conselho, chegar o pastor, whatever, segundo líder, Of misschien vraag je een advies aan je pastor of aan de leider. e ela missão, o sábado, of wat sentir, nota A, pero nota B tampouco. En diegene zegt tegen jou of je voelt op je hart dat het geen A is en ook geen B. Tá certo? Dat het Z is. E A e B. Het is dan niet eens plan A en ook niet plan B. C, botava não tem mas chega tampouco. En plan C die dichtbij stond was het ook niet. Tá certo? Mas sim, eu Maar het blijkt Z te zijn. Kiko, Wat doe je dan? mas ao viver nos pensamentos, Vaak da corrompi. zijn onze gedachten corrupt. Sim, por exemplo, me tinha irritação na minha da carta, tinha rapportage. En bijvoorbeeld, ik heb jeugd aan mijn handen. E me daarbij, ik is al, me daarbij dochter, ik was niet zo, ik was niet aan commissie gaan de bier was grande, ik heb het. En ik ga naar de dokter met dit. Ao me daarbij dochter, experiente me mesmo, ik mag de grande dochter, die kom naar me bij als een tekst. En ik zei tekst. En nu ga je naar de dokter en dan denken wij de dokter onze onderzoek zal laten doen. Want
Hoe bij je zegt op. En dan zeg je, ik moet me laten onderzoeken. Hou wat bij je ziet, dan zeg ik dokter, de naam is Salvi, die zou doen. Dan kost ik hier met Madia bij kaas. En nu zit je bij de dokter en de dokter geeft jou een zalf mee en zegt, smeer het in. Maar dan is het dokter, dan is het niet meer iemand aan het testen, ik word in de soort, wat in de moest hebben. Maar dan zeg jij tegen de dokter, ik denk dat ik dit moet laten onderzoeken, want het ziet er niet goed uit. Dokter, we zijn om dit Salvi, hoe is wat die is hier nog bij, zo je ons maar meer. En de dokter zegt, nee, smeer het in 1 keer per dag en als het niet weggaat, kom over 2 weken terug. Want dan hebben we verwacht. Het is niet wat je gehoopt had. Maar we zouden nou, is het best. De dokter zegt tegen jou, nee, je hebt geen onderzoek nodig. Want die mij toen met het zelf zeggen, dokter. Dan haal je het recept wel op. Sali, bij wat die betrabo, Salvi. Bij de apotheek. Bij kaas voor Salvi. En dan neem je zalf mee naar huis. Ik ken de zien om te bestaan. En dan smeer je het toch niet op. Maar sommige mensen denken, dokter, ik was hier nog te traag, dus ik nog aan zien. Want je hebt zoiets van, dokter, dit werkt niet, dus ik doe het niet. Dokter, niet de meer, ik was hier, niet de meer, dat de taken Salvi, ik ben naar mij nog bij traag. Maar dan zeg je, dokter, ik zie van tevoren al dat dit zalfje niet gaat werken. Zo dat ik iemand bij dokter en toch. Maar waarom ga je dan naar de dokter? Hoe pensamento, hoe dat, of, a mim, eu ia assim, educação, hoe dat, pouco menos, educação de dokter. Met jouw opvoeding, die dan wat minder is dan die van de dokter, Wat erbij zit, ga je naar de dokter, esperando que dá se algo para ouvir a bom. verwachtende dat hij iets gaat doen zodat jij beter wordt. E olha do nada um moço para ouvir a bom. En wanneer hij jou iets geeft om jou beter te maken, Mas sombra de moço, não estava daí o que eu vou provar. omdat datgene niet is wat jij verwacht had, Wat dan is er? Is zo'n studie para dokter. dan zeg je tegen degene die gestudeerd heeft om dokter te zijn, Minta, se fosse aquilo, não me dá. ik doe niet wat jij zegt, maar dat gaat mij niet helpen. Wat dan komt er wat ik ken het programma daar zien. Begrijp je dan dat je daar zal blijven staan met je jeuk? Ah, wat is het? Não se manda assim porque colpe vai ser dat. Maar na 2 weken wil je dan wel teruggaan naar de dokter. Dokter, ik was een bij. En dan wil je zeggen, dokter, het is niet weg. En dan weer was grande. Het is alleen maar groter geworden. Hoe stond het hier? Begrijpt iedereen dit? Dokter moet nou boos zijn. En dan vraagt de dokter aan jou, heb je de zalf gebruikt? Of dat je met mensen die ze dokter nou moesten zijn. En die schamen je om te zeggen dat je het niet gebruikt hebt. Oké, je mensen die moesten zeggen dat ik klaar. Misschien lieg je dan zelf en zeg je van, ik heb het gedaan, maar het werkt niet. Maar als je dat passa, dan zou ik moeten doen voorbeeld die dokter die over ondernemen nog niet geweest. Geef nu als voorbeeld de dokter, zodat je het begrijpt wat ik wil uitleggen. Als je dat passa, dan pedimos in de dia de palavra de Deus. Zo gebeurt het tegenwoordig ook met het woord van God. E enseñanza de Deus. En met het onderwijs van God. Nós somos igreja, We komen naar gemeenten. nós que tem de palavra. We willen naar het woord luisteren. Se tem situação na favela de nos vida, Als er vervelende situaties zijn in ons leven, nós pedimos pastor para líder na conselho. dan vragen we de pastor van de leiders om advies. Ora na conselho, nós posto e wat je me verwacht. Als ze tegen ons zeggen dat we iets moeten gaan doen die wij niet verwachten, Wat de Bijbel quer dizer, dan ga je en dan doe je het niet. pois wat ik quero de situação, Dus dan blijf je in je situatie, of a situação de terapia, of die situatie wordt erger, e depois quando bem reprover, en dan kom je terug. assim que tem que repetir. En zo gaat het door. Mas quando eu põe em prática o que o Espírito Santo de Deus põe em meu coração, Want je zet niet in de praktijk wat de Heilige Geest van God op je hart heeft gelegd. quando eu uso a lesson de Bijbel para pôr sair foi uma situação. Je gebruikt de lessen uit de Bijbel niet om uit je situatie te komen. Quando eu tomo conselho na vida líder espiritual, En je neemt ook geen adviezen aan van je geestelijke leiders. dus quando me lembro da vez um bosque para chegar quando eu uso sair, Dus zie je dan nu dat je hetzelfde bent als die patiënt die de zalf niet gebruikt heeft? quer ver? Zijn er mensen hier? Para contrato, para aplicar e conselho quando não, Als je gevraagd wordt of je het advies niet hebt gekregen, of je dat gebruikt hebt, não dá nem tempo, dan zeg je nee, ik had geen tijd. quando bingo mais conselho, Maar je komt wel terug voor meer advies. quando bingo mais guia, Je komt voor meer leiding. porque se quando assim que busca o Espírito Santo para mais solução, Je blijft wel de Heilige Geest opzoeken voor meer oplossingen. caminho da poder o coração, cara, que eu digo assim. Terwijl hij al op jouw hart heeft gelegd wat je moet doen.
je kunt ervoor kiezen dat je niet in die cirkel wilt blijven. Porque escolhe. Wil je kiezen? Você que não passa por um tipo de rende na vacina, a minha melhor missa assim no momento. Weet je wat er gebeurt met dergelijke mensen? Cantar se Deus enganou. Ze maken van God een leugenaar. Digo, Waarom? mas eu vou proclamar nome da igreja, me escute palavra, me aqui Want ze proclameren, je proclameert al van ik ga naar de gemeente, ik luister naar het woord. sim, mas sempre tem crente, vrienden, crente, família. En de mensen om je heen, in je vriendenkring en je familie bijvoorbeeld, Não tá cristiano, não tá querendo. die niet christenen zijn of die nog niet in God geloven, Tá mirando, porque senão não, vai para o pastor, né? die zien jou en je vertelt ze bijvoorbeeld van ik heb gesproken met een pastor. Disse, não, me lees a palavra poderosa, me dá inspiração. En dan zeg je nee, ik lees het woord, het is een krachtig woord, dus ik krijg inspiratie. Pero não tá aplicar de conselho, não tá aplicando, sim, eu pude ler assinando, não tá assim nada. Maar je past niks toe in je leven. Oh, ele não conhece Deus, não conhece quem Deus sabe, mira comigo. En de mensen die nog niet in God geloven, die kijken ook op jouw leven. Então ela diz, tá assim, tá Deus, tá assim, En dan gaan ze zeggen, gaat dat zo bij christenen? Is God ook zo? tá bom assim, ninguém. En dan zeggen ze, ik ben goed zo. Mas não sabia. Want ze weten niet beter. Ah, como tá suposto que sabia? En jij niet beter hoort te weten. Não tá assim, Jij doet niks beters. só não tá aplicando isso na minha vida. Want je past de dingen niet toe in jouw leven. Daí comigo. Então assim, ela tá mirando, vai atrás e atrás e atrás. En zo zullen ze zien hoe jij dan achteruit gaat. Isso não acha que não. En dan zeggen ze, nee, dit niet. Eu pensei um dia na proclamar cristiana louco. En daarom zeggen ze tegenwoordig dat christenen gek zijn. Pensei na missa cristiana tá seguir blindelings. En daarom zeggen ze tegenwoordig dat christenen blindelings volgen. Sim, tá pensando na missa. En dat christenen niet voor zichzelf willen denken. Não te sei de verdade. Het is niet de waarheid. É verdade, tá? O cristiano tá ou vivendo esposo doente, normal, comum e corriente. De waarheid is dat christenen net als andere mensen zijn. Você quer Deus ter certo nível. Die geloven in God tot een bepaald niveau. O da pai, com a gravidade, e não tá em selfie, En ze gaan met een jeuk en ze krijgen een zalf. pero não tá usando selfie. Maar ze gebruiken het zalf niet. Mas só não te selfie de lo que não verwacht. Want het is niet het zalfje wat ze verwacht hadden. Não não verwacht que selfie te ajuda. Ze hadden niet verwacht dat het zalf hun zouden helpen. Podem Begrijp je mij? é palavra de Deus está profundo.